E televidendo sta back del programma di Turbo che show di Turmenta di Nebor per Gesor e di Gialluna per Giabierne avete già marzo 18 di aprile e non stai maneira nossa nós ainda na princípio do programa nós temos com a senhora Sonia Pourier é trainingsacteur, stem acteur e performer. Sonia, bom dia, danke por aceitar nossa invitação de vir no nosso programa. Tem uma introdução dessa Sonia Pourier, por quem é Sonia Pourier? Sonia Pourier, well, lágame visa adelantar, mita papiamento, pero ya doco miti hopi aí na Holanda aqui, quizás mita vai com palavra na holandês ou zinnetjes na holandês, dus quizás muita brua. Não tem nada, não tem para corrigir outra. Vou ter mais parte das palavras como não está no holandês. Não tem nenhum problema. Mita traduzir, não trata de traduzir. Em entrevista nós está com Sonia. Sonia, wie é Sonia? Bom, mita Sonia Pourier, mas nasce na Holanda, mas studia na Holanda, mas trabalha na Holanda, depois mas vai viver na Bonaire. Então, me estava a juffrouw de school. Na década 90? Sim, 94 até 99, me estava a juffrouw de school na Colégio Reina Beatriz. Depois, me vai viver na Holanda. Me estava a juffrouw de school na Holanda, hopi aia. Então, ongeveer 3 anos passados, me decidi de switch minha carreira. Então, me vai estudar para trainingsacteur, então para stemacteur. Die komt de first call trainingsacteur. Kiko da meta of Kiko die komt. Laat me explicar. Acteren, theater, dat is mijn grote liefde. Sempre. Para mim, sim, me passe. Para mim, anos para mim como a bira juffrouw de school. Maar bij toneelschool, maar bij theaterschool, maar tra denktheater, quizás aqui tem gente que conhece Jos Brink. Ela faleceu shit ano passado, mas tra conhece sempre me tava tem me trabalho denktheater. Zij tava tá me passe. Okay. Pero toch, maneira kost bij, toch ben het onderwijs ingerold. Também hopi dushi me estima mucha, mita estima duna sinha hende algo. Pero paar die aia passar me pensa, ja, toch, Mieke, keer terug den oude liefde die me, het theater, acteren. Anto, maar wij pensa, maar wij busca, maar hij hopi u dansen, kiko nos po hasi, anto, a work ja. Maar het is zo uitgekomen dat ik maar weer stemacteur, maar weer trainingsacteur, aantal daarmee mita actief denk theater, denk performance, Costa Asina. Oké. Sí. Trainingsacteur. Ja. Esta será botar instruir mucha joven para começar a actuar? Não. Ok. Zij heeft weer een outro curso. Correto. Não, você me quer para Sonia, doen nos televidenten een explicatie. Zie. Een trainingsacteur, ga ik even over in het Nederlands. Dat is nu even makkelijker voor mij om het uit te leggen. Een trainingsacteur is eigenlijk een levend oefenmateriaal. Voor mensen die, volwassen mensen die in hun beroep een studie hebben wat betreft communicatie. En dat vind je bijvoorbeeld bij politie of in de zorg waar mensen met mensen moeten werken. Kom je vaak situaties tegen dat je een probleem hebt in een gesprek. Denk bijvoorbeeld aan een slecht nieuwsgesprek moeten voeren. Of iemand die een werknemer moet gaan ontslaan. Of iemand die aan de telefoon werkt, de callcenter, en die krijgt een klacht te verwerken. Of
problemen met communicatie in je werk. Nou, als je dat ervaart, dan is het heel lastig. Wat kan je daaraan doen? Je komt vaak in de knel tijdens zo'n gesprek. Wat krijg je dan? Problemen op je werk, klachten van klanten. Tijdens een studiedag of een cursus wordt er gewerkt aan communicatieve skills. Die je kan inzetten om dat soort gesprekken goed te doen in je werk. Maar hoe kan je dat nou oefenen? In de praktijk kan je het niet oefenen. Nou, tijdens zo'n communicatieve studie wordt een trainingsacteur ingezet als oefenmateriaal om zo'n gesprek te oefenen. Ik kruip dan in de huid van de persoon die zij nodig hebben. Bijvoorbeeld de mevrouw die ontslagen gaat worden. Of de persoon die een klacht heeft. Of de persoon die heel erg boos is. Denk maar bijvoorbeeld aan als je politieagent bent, krijg je te maken met agressieve personen. Of iemand die heel erg verdrietig is in de zorg. Een slecht nieuwsgesprek in een ziekenhuis met een patiënt. Ik kruip in die rol en mensen kunnen op mij oefenen. En daarom heet het levend oefenmateriaal. Want als je, ik zie een trainingsacteur, dan stel iedereen die de mensen me zorgen, train actor na een actor. Pero de train actor dentro trabalho, que mendi pa se tem problema no trabalho, televidentes, na mim even trata de uitleg. Se tem problema no trabalho, problema no caminho para o hospital, polícia, então tem knel, problema of impasse. Então aqui não sonha sua rol tá para train e não compa actor de na rol de não trabalho. Então tá aceita o trainingsactor, que mendi no actuação tem sentido de drama, comédia, etc. So, lo qual como se bom stem actor, tu sei tá outro. Sei tá render outro. Correto, tu sei tá nos robinho, pero prometo que nós rond aan nós acaba com trainingsactor tá. Da situação que tá surge de companhia nan grande companhia nan chiquito. Então, a pessoa que sonha tá de train então instrutora de compa dilco situação fastidioso de cada em seu trabalho, que mene de cada companhia. Pero, ok. Me pode, por exemplo, 2 semanas passar, me tinha uma opdracht para o Ministerie van Defensie. Na Holanda. Tabata een training para militairen que bij Irak, aqui 2 luna, para een vredesmissie. Então, tabata een cursus die 2 dias, een cursus, dan tabata sim, communicatieve skills. De hora de mainta na theorie. Então, hora de atari, AB, na AB, hasi oefengesprekken, komi. Mitabata en burgemeester die Bagdad. Het aantal in het echt is dat ook een vrouw, vrouwelijke burgemeester. Mitabata burgemeester die Bagdad, aantal jonge officieren naar Abin, Papapia Kumi. Dan dat ding naar een opdracht, dan meester ga je informatie, dan meester ga je moet sympathiek overkomen. Zet dan een opdracht, aantal Amita Papia Kumi. Aantal ora Mita ding en rol. Die burgemeester die Bagdad. Ja. Ora Mita ding Saki of een otromrol. En dat is de skills van een trainingsacteur. Het is niet een rollenspel. Veel mensen denken het is je speelt een rollenspel, kan iedereen. Dit is echt een hele specifieke opleiding waarin je echt op dat moment die persoon die je moet spelen, die word je ook echt. En tegelijkertijd moet je boven het gesprek hangen dat je hebt, want je moet ook kijken hoe reageert de cursist op mij. Heeft hij onthouden wat hij moet leren? Zie je nota bij bon? Met de straffe. Mi nota doen lokaal en mister dimi. Wanneer informatie van. Si mita wak eta hasie bon, mita belonen. Eta haya informatie die of wat het dan ook is. Anto asina trabalho erbij. Pero ding botanya também com den companhia nan também. Sonia que Sonia den companhia nan. Papai, pero na primeiro lugar, Sonia tem companhia que tá has e trabalho aqui. Nou. Tem não. Mita worden ingehuurd. Ingehuurd. Mita je opdrachten. Okay. Sim, na boneiro que também nan que Sonia seu serviço também é possível.
Heel graag, ja. Zijn onze dingen naar final pero af. Só tem algo mais agregar de job aqui of trainingsacteur que começa. Die mas porque bisa algo mais de riba trainingsacteur. Bon, wat ik kan zeggen is, ik denk dat er ook in Nederland, maar ook hier op Bonaire, dat het heel zinvol kan zijn voor bedrijven om af en toe eens een trainingsacteur in te huren. Normaal gesproken werkt een trainingsacteur met een trainer. De training verzorgt de cursus. De trainingsacteur wordt door de trainer ingezet. Ik zou, als ik hier op Bonaire een opdracht zou krijgen, zou ik dat ook alleen kunnen doen. De training, communicatieve training geven en mezelf inzetten als trainingsacteur. En meestal wordt er gewerkt met groepen van ongeveer 8 werknemers. Okay. Stel dat je 20 werknemers hebt, dan zou ik dat in 2 of in 3 kunnen delen. Zodat ik 2 of 3 keer dezelfde cursus geef op een middag of op een dag. En dan, ja, wat ik al zeg, dan denk je aan beroepen als politie, in de zorg, waar je met klanten werkt. Ik werk ook met bijvoorbeeld verzekeringsmaatschappijen. Met juristen heb ik laatst een cursus gedaan. Overal waar je met mensen werkt. Dus... Nota algo que lo recomendar empresa nan so tem hopi empresa que bem Bonaire, empresa nan grande que tem dan tour tem maneira essa maneira tem governo, tem hopi gente junto, então se de ele cai fora nesse sentido que se nota lá vou dizer que se está mal contento, está trova full organização. Também. Esse também me Então, tu nos explicação que consequências sem potência. Portanto, portanto, a empresa coberta na tour também, então nós sei, tá net bom ocasião para nós vir sonha em bem, papia pessoa. E coitim está perjudicar, hopi instância também de forma que Bonaire adrenta pessoa turende e ainda não tem durante maneira heikel, rabia, nervio, pressão. Ja, ook werkdruk. Correcto, die werkdruk, gevoel van onderdrukking ook. En ook daar werk ik bijvoorbeeld in Nederland mee met onderpresteren of juist heel erg, alles heel erg goed perfectionistisch moeten zijn en targets halen. Dat is er ook één. En hoe ga je daarmee om zonder zelf overspannen te raken of ziek te worden? Correct. En daar kan je die skills die je kan leren met een trainingsacteur, die kan je ook leren. Bijvoorbeeld tegen een werkgever, tegen je baas of je chef, leren zeggen, je legt hier nu iets op mijn bureau, sorry, het is vrijdagmiddag 4 uur, ik kan het er niet meer bij hebben, want ik moet die stapel ook nog afwerken en ik wil vandaag graag om 6 uur naar huis. Hoop je het een problema die bisa e cos. Não tem medo. Senão que men baas no rush of bisa na awel si buntasie, daar is de deur. Juist. Of não tem medo para slechte communicatie. Baas een keer kunnen tapalo. Juist. Of tapalo, tapalo. Que men die. Anto si bota. Uit patrabo. Ja. Pero tu recosna vou por sinha. En dan zeg ik niet dat de ene baas is de andere baas niet. Ja. Pero toch, vou por sinha, tem hopi comunicatieve skills que vou por sinha, maar toch vou por papia, vou por conversar. Papia abrir, na uma maneira que o outro tá compreendendo. So, op een keer men die, op een time tá usa que, assim que o bai bubisa, você tem hopi chef também, então que tá bom para hopi de chefe não, of chef não, basta não compreender que em verdade você tem rol de dirigir, de chef, você chef. Sim, moet ook natuurlijk. Het type de chef dan die meneer antes, que é que põe aí, até sem me bisabo. Que isso aqui
dictatorial com nanta sempre a o que tem uma comunicação depende airo e boss o botar dizer que não sobre pouco é dizer aqui já que nós se põe aí na então para plano de amparo para nós ao fim de começar a conhecer de já aí na de maneira op saxena se tem op chef também quando chega bruto não pessoa tá paga de pagar bo que que põe aí na então é quando não tá bem mais a vendia não então en dan niet te doen cursus bij werknemers, pero também bij chefnaam. Paso panan também tá hopi handig panan sinja is skills com mita bouw een relatie op met werknemers, een goede gezonde werkrelatie. Dus panan também cursus tá hopi zinvol. importante. Paso você tem uma boa comunicação dentro da organização é porta de bala, de folha, de ternos, de na casa, dentro do trabalho, na maneira nossa comunicar, que nós temos uma boa comunicação com o diretor arriba, com o Florman, então está sendo botar uma companhia adiante. Pero se não faz o trabalho, ou também com rabia, ou com nervio, com todo dia, riba cabai, não pode ser nada, tampouco, traz uma dificuldade para a companhia, para a organização. Atualmente, hoje em dia, a empresa não está organizada, team building, e conhecer uma organização que está temos constantemente na team building, pero o team building não se conta se a pessoa está mais empregada não está em rábia de outra. Também tem coisas falta sucedendo, você vai team building, pero está mira resultado. So, dan gaat er iets fout, dan gaat er iets niet goed. Het resultaat dat we doen, dat binnen foto, que empregado na empresa uni, dan bij veel. Naast dit is het werk van trainingsacteur zijn die oefengesprekken die je voert. Daarnaast zijn er ook allerlei spelvormen. Spelvormen die ik doe met een groep cursisten. Je hebt bijvoorbeeld onder één te noemen, mee LSD. LSD kan men luisteren, samenvatten, doorvragen. Hopi hinder not escucha bom. Ora, nanting een gesprek belangrijk, een klant of belangrijk gesprek. Nanta has je gesprek keurig netjes. Ora, gesprek acaba, wordt er punta Kiko en meneer of mevrouw akonta. Na alubida mitadi e gesprek. Anto, dit is een exempel, no? Die een spelvorm, LSD. Umita hasi correntere grupo, kunanta oefen, luisteren, samenvatten, doorvragen, luisteren, samen. Sinananta krijgen ze er vaardigheid in dat soort dingen. Ook dat is het werk van de trainingsacteur. En zo zijn er nog veel meer spelvormen aangepast aan het type cursus dat de mensen krijgen. Oké, dat is important. Dus, ahora, mi espera que está duidelijk dat Kiko é beroep die trainingsacteur. Oké, het staat op je duidelijk. Anto mita de parte di aia mita na Bonaire. Mita un par di luna na Holanda, mita un par di luna na Bonaire. Anto si aqui tem companhia que maakt gebruik van mijn diensten, dan hoor ik dat heel graag. Ik wil doen op mijn telefoon en ook op mijn e-mailadres. Sim. Para qualquer companhia que acercado para doen. Ja. Nou, mijn nummer, noemen naar Holanda. Wat moet daar dan voor? 0031. Oké, 0031 06 244 80842. Aantal mijn e-mailadres sonjapourier@gmail.com. sonjapourier@gmail.com. Doe maar contact op quizás. Misschien kunnen we iets voor elkaar betekenen. Oké, zij is parte Sonja Pourier, zij is parte de trainingsacteur, entrenador de trabajador
de companhia para melhor comunicação e melhor rendimento para instância concernida, para a companhia. Ou nós vai com STEM actor. Sim. Então, completamente diferente, mas quando nós somos cantante também. Sim, eu canto gente em minha vida. Dia que eu estava anos que eu estava na Holanda, eu estava cantando com o broertje Janga. Nós estávamos em duo Sopo Maya, quizás tem gente que está corta. Duo Sopo Maya. Duo Sopo Maya. Duo Sopo Maya. Sim. Duo Sopo Maya. Ok, tá. Então, na Holanda, eu canta em theaterkoor, para 5 anos, Swing Close. Ik ben choreograaf die gezelschap. Ze treedt op in theaters. Ja, ik zag daarmee grote liefhebberij. Ik ben een stemacteur. Heeft niet zoveel te maken met zingen. Stemacteur, na Engels, daar voice-over. Voice-over. Papia. Van alles. Een natuurdocumentaire, een stem. Die je hoort achter de natuurdocumentaire, dan voice-over. Tekenfilms, de stemmetjes van de animatiefiguren, dan voice-over. Na Hollanda word ik luisterboeken, daar hobby populair. Dus bonota lezen e boeki, bonota escuche. Bonota compra CD, die boek de boekenwinkel. Bonota bij Sosega, Serewobo, escucha ingesproken boek. Voice-over te hasieteren. Dat zijn de abondatie. Radiospotjes, reclamespotjes, toerekeningen. Verder moet je best eerlijk zien, hoe ik para mim está in een begin staat. Quanto tempo você começar com isso? Een paar di luna. Dus ik não tenho hobby experiência de ainda, pero ik heb hobby leuk para fazer. Maar ten hobby ja, en bisa kom ik een heldere stem, duidelijke stem, maar pensa wel. Laat me er gebruik van maken en er iets mee doen. Stemacteur. En toen zei ik ze bij studie, of niet studie? Al word ik met bezig met opleiding B. Oké, dus maioria stemacteur dan artiesten dan kaba conta, por exemplo, de cartoons neta, Martin Lawrence, Chris Tucker, Kaina komicoita hasi, komicoita de Aladdin também. Ja, of Tom Hanks, of Antonio Banderas, etc. Sí. Maar passou não tem bonita stem, não? Pensei. Pero a maioria die voice-overs que tem, dat é gente onbekend. Correto. Nunca bota vaca na cara. Sim, mas isso americano, né? Nessa base de não sobre. Ei, stem. Tá, essa aqui tá aqui. Sim. Mas é importante. Então, a outra para começar com ele, então. Sim. Então vai começar com ele work, dus zij está carrière banda die carrière die trainingsacteur. Ok, então assim performa, bota. Ja. Dus zij está met performer sempre me tabata performer, então zij está kost kom je sempre te hasi. Natuur forma. Word ik met bezig tra theatershow, hoe tres amigo dimi. Na Hollanda, Kutambe, Ondina Tami persoonlijk begeleider, pianist, Ruben van Keken. Anto Otuta een gitarista, meteen een cantante, acerca nos quatro tá bezig tra een bonita theatershow. Anto werktitel ta liedjes om van te houden. Er zijn nota bira titel die programma, pensar que tá agora que werktitel. Então, nós estamos bezig com nós espera outro ano, nós por bij den teatro para op trainen op in. Sim. Que tipo de música? Nederlandse luisterliedjes. Luisterliedjes. Luisterliedjes, cabaret, theaterliedjes, cabaret, serieuze liedjes, pero também os Bahari, alles zo door elkaar. De tour um tiki. De tour um pouco. De tour um pouco, mas no nosso programa, tá? Sim. Mas Sônia, o que mais Sônia tem com nós? O que mais?
Sonha está na Bom, Bonaire aqui para vakantie. Mita na Bonaire para vakantie, para encos, meeting família aqui, meeting mi amiga, amiguna aqui. Dus sempre mita bezig aqui na Bonaire. Aqui 3 semanas, mita bij Holanda Beck, para ongeveer 2 of 3 lunas, dus best mita bij Bonaire Beck a trobe. Dus assim aqui se rende que reach me nan ora nata yamami nan sempre nos para tra afspraak para Holanda of para Bonaire. Zo met dat reis heen en weer. Dank je, secretaris Sonja Poirier. Het is een stemacteur. Het is een trainingsacteur nota para train artista, para train trabajador, comunicar mais milhão na trabalho para trazer mais rendimento e comprometimento de organização. Então, é stemacteur também com voice-over. Então, se é químico, né? Of químico, né? É cine ng cartoons, então nanta has stem de Para exemplo. cartoons. Então é uma performance também, então apresentar, só da canta, só ali que canta na banheira que também. Hobby. Em Quabano. Dus op mij, met hebben te kanten in Gaiteros Reyes, Loop Sanchez. Minota papia espanhol, pero me te canta espanhol sim. Sempre me tá uma que era bezig. Dat great. Dank je. Ten vinden dan, zeg ik dat Sonja Masha, dank je para apresentar de nosso programa. Me espera que a imprensa nalo chamado ta Sonja Poirier. sonjapoirier@gmail.com. Tá. Sim, porque mail para mais informação e também seu telefone tá 0031, código de Holanda, então tá 06 244 80 842. 06 244. Tá neto um plat de neto um plat de plywood 244. 06 244 80 842. Você tá número de telefone de Sonja Poirier. Que pode tomar contato com ele. Sonja Poirier tá um trainingsacteur, stemacteur e performance. E televidente pode virar no programa de Tour um pouco show com Tico Yanga. Nós também para turmenta de Nebor, para Jesor e de Chaluna para Jabiana. A veta Jamars nós tem. Aí ela estava 2 dias de Páscoa e nós também para corte, nós também para break. E diz nós back com mais. Se vai passar algum teatro que nós saca, logra saca de cima dam, aí era cima dam de pastor. Depois de break. Então, estava tão tremendo cima da nossa desfrutar o rato, pero motivo de compromisso, nós já em praia ali, para nós, assim, nós outra apresentação. Break, Jesus back.